Boys, welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag ga ik Stijn een Skylander Swap Force unboxing doen van een Big Bang Trigger Happy, Star Strike en Anchors Away Grill Grunts. Hopelijk vinden jullie deze video leuk. Geef hem dan een blauw duimpje omhoog, abonneer en laat weten wat jullie op mijn kanaal willen zien. En dan ga ik nu met de unboxing beginnen. Oké, dus dit is het. Even de camera neerzetten. Oké, hier gaan we. Je kan hem denk ik het beste zo openmaken. Ik ben er ook bij. Ja, Rico en ik heb mezelf gesneden. Lekker handig zijn. Auw. Oh mijn god. Je ziet het niet zo heel goed. Horen jullie en zo'n knol op de achtergrond? Ja, wacht, ik doe de deur even dicht. Ja, doe dat. Het is niet voorbij, maar dat weet ik niet. Oh, ik ben aan die. Ja, wij gaan zo nog even Skylander spelen. Daarom. Er zit nu allemaal bloed op de verpakking en zo. Smerig. Ja, toch? Heb je veel bloed? Ja. Oké, dus dit zijn de karakters. Trigger Happy of Big Bang Trigger Happy, Star Strike en Anchors Away Grill Grunt. Ik noem hem gewoon Grill Grunt. Dat betekent, ja, nee, laat maar. Dus, ik zit hier trouwens met Rico, ik weet niet of ik het al heb gezegd. Ja. Dat heb ik niet gezegd. Oh. Maar ik heb gezegd dat het was. Hier is poppetje 1. Dat is denk ik een van mijn lievelings. Mijn is sowieso deze rode. Hij zit even zijn bloed op zijn kant. Doe ik altijd even. Dus dit is poppetje 2. Star Strike is dit. En dit is Big Bang Trigger Happy. Deze heb ik bij de Action voor mij €7 gekocht. Action nog wel. Kruidvat. Oh ja, kruidvat kan ook. Oké, wacht. Hier heb je het kaartje van Big Bang Trigger Happy. En de stickers. Deze zijn van Star Strike. Misschien film je iets meer of niet? Nee. En dit zijn die van Anchors Away Grill Grunt. En dit is die De kaart. poppetje uit de kaart. Dus die kunnen bij de Skylanders collectie. Ik zal ze wel even laten zien. Oké, dus dit is mijn collectie. Kan ik wel even van dichtbij laten zien. Dus ja. Dus dat was de video. Hopelijk vond je hem leuk. Of vond je hem leuk, geef hem een blauw duimpje omhoog. Doe dat. Ja, en abonneer en laat weten wat jullie willen zien op mijn kanaal. Dat heb ik al gezegd. En dan zeg ik...